Bezorgde bewoners van het district Koroni zijn vanmorgen naar de Nationale Assemblée getogen om interventie te vragen van de regering bij het districtscommissariaat van Koroni. Vader en zoon Donk hebben een lijst met zorgpunten aan DNA-voorzitter Marinus B. gegeven. Zij zijn niet tevreden met de handelswijze van burgervader Michael Winter. Onze nieuwsdienst sprak met Ray Donk over zijn bezorgdheid. Nou, ik ben komen protesteren omtrent het beleid van de districtscommissaris in Koroni. Omdat ik zie dat de districtscommissaris beslissingen neemt die eigenlijk ervoor zorgen dat de Koroniaanse gemeenschap niet in rust kan leven. Dus hij zorgt eigenlijk alleen voor een splitsing tussen de Koroniaanse gemeenschap. En wat verwachten jullie dat de Nationale Assemblée kan betekenen voor de Koroniaanse gemeenschap met deze oproep? Nou, met deze oproep hoop ik echt en van diep vanuit mijn hart zeg ik dat ik namens de Koroniaanse gemeenschap geen vertrouwen meer heb in deze districtscommissaris. We hebben helemaal geen vertrouwen meer in deze districtscommissaris. Omdat er een heleboel feiten liggen die gepleegd zijn door deze districtscommissaris. Bijvoorbeeld, er is een graafmachine ter beschikking voor Koroni. Maar als je mij de vraag stelt waarom Koroni in de regentijd nog steeds onder water loopt, dat zou ik gewoon zeggen, omdat de graafmachine privé doeleinden gebruikt wordt. En het moment dat die inzetbaar moet zijn voor het werk van de overheid, dan ziet hij dat het dan niet defect is of dat hij dan niet kan werken op dat moment. De parlementsvoorzitter nam de brief aan, ondanks het duo geen afspraak had om een petitie in te dienen. B gaf aan dat dit serieus zal worden aangepakt. Donk geeft verder aan dat hij persoonlijk met enkele personen uit de samenleving heeft gesproken en dat het te merken is dat er geen vertrouwen meer is in de DC. En dan zullen we proberen om via de minister van regionale ontwikkeling en sport aandacht aan deze zaak te geven. Ja? Dus we vragen wat geduld en dat u al ingang gevonden heeft, dus dan kunnen we het hierbij houden. Ja? Dank u wel. Dan wordt het contact met u opgenomen. Hierbij moet ik het ook duidelijk stellen. Ik heb ook opgemerkt als jongere binnen het district dat iemand binnen Koroni, omdat het een klein gebied is en we zijn meer dan de helft van Koroni is families van elkaar. En het zou raadzaam zijn aan de regering op het moment dat ze een nieuwe DC gaan plaatsen, dat ze dan liever iemand buiten Koroni in het district plaatsen. Omdat we zien dat de mensen die uit het district zelf komen, dat ze juist werken om het district uiteen te zetten, om het zo te zeggen. Ze zorgen niet voor het samenbrengen of het bijeenbrengen van de mensen, maar ze zorgen juist voor verdeeldheid.